Dat is een bel die hadden we al een tijdje niet meer. Ja. Ik of er iets toes is in het... Goedemiddag, Goedemiddag. mevrouw. Ja, meneer. Je ziet van de Ule. Ik ben van de Ule, joh. Ja. Ik ben geen Ule. Nee, je ziet geen Ul. Ik ben geen Ule. Nee. Oh, weet je wie ik ben? Ja, dat is het Bas. Ja, kijk. Zeg het maar, wat Wat- wil ze weten? Ik moet je eerst even een handje geven netjes. Zal ik de Dan linker kan- geven? Kan ze links Ja. geven, ja. Wat is er gebeurd? Ja, en even geopereerd. Oh, Nee, het is geen man overboord. geen man overboord. Nee, Ook geen vrouw overboord. nee, helemaal niet. Nee. Wat is dat met oog en de Ule? Want dat viel ons op toen we hier Een door de hobby. stroom reden. Ik had uilen en ik had poedeltjes. Dus Poedeltjes? ja, er staan ook poedeltjes tussen. Dus Waar dan? hier in de bakjes. Voor en in de bakjes staan de Och, poedeltjes. verrek, ja. Och, kijk. Dus dat was mijn hobby. Dus zodoende. Wat leuk, die poedeltjes. Ja. En aangezien dat ik een zus heb die een hoe noemen ze dat, een stenen tuin heeft. Hè? Ja. En ik dan mee en mee. Iedere keer als ik dan in Duitsland was, heb ik dan uilen meegebracht. En de zus woont in Duitsland? Ja, ja. Kijk. In Au. In Au? In Au, ja. Dat is een heel stuk hier vandaan. Au zoals in AU? Ja. Ik heb geen flauw idee waar dat leed. Bij Siegburg. Frankfurt. Ah, oké. Ja. Nou Dus ben ik er zodoende. ongeveer. En wie is de zus van Och in Au terechtgekomen? Als kleinkind al met een tante meegegaan. En door die tante grootgetrokken en zodoende in Duitsland verbleven. Oh. Dus. En waarom... ik hoef nergens antwoord op te geven als je dat niet wil. Maar waarom ging de zus op zo'n jonge leeftijd al met een tante mee? Omdat ver zijn grootgetrokken bij de grootouders en oma stierf. En ja, op een gegeven moment was er geen verzorging voor haar. En is het metgegaan naar de tante. En ver zijn bij opa en verzorging achtergebleven. Oh. Dus zodoende. Maar Maar wie is dat met papa en mam gegaan dan? die zijn naderhand terug, die waren varende. Die zijn naderhand terug in het huishouden gekomen. En dan is er niks aan de hand. Hè. Dus Dus papa en mam die zoten op de die binnenvaart. ja, die zoten op de binnenvaart. Die waren immer onderweg. Dus zodoende. Maar had je een groot gezin dan? Waarom maar met 8 kinderen? Maar doe in der tijd waren we nog maar met 5. Dus, maar het wordt 2 en ja, dat wordt toch voor de hulp wordt dat toch te vermoeiend. En zodoende is het met naar ogen gegaan. Ja, nu is de tante inmiddels overleden. Ja, het is inmiddels ook al in de 60, dus zodoende. En zij worden jongste? Nee, toen de tijd was hij het jongste, ja. Oké. En ik ben dan nummer het oudste geweest. Ja, zo gaat het verder. Hè. Hoe was dat om het oudste kind te zien dan in een gezin met veel kinderen? Goed en niet goed, hè. Ik bedoel, de oudste moet mee zorgen dat die anderen groot worden. Precies. Hè. Dus, maar hij heeft geen moeite mee gehad. Dus wat dat betreft... Maar heb je zelf wel tijd gehad om kind te zien? ja en nee. Ik bedoel, dat creëerste en kent het pakken wie ze wil. Hè. Nee, dat is geen probleem geweest. Nee, heb je er iets van gemaakt? Ja, ik ben gewoon zelfstandig ook door het leven gegaan. Daardoor leerst er wel een stukje zelfstandigheid. Hè. Dus... Al heel vroeg op eigen benen Ja. moeten staan. En dat had me gelouterd in dat opzicht. Ja, en dan trouwt ze op een gegeven moment en dan kiest ze kinder of kink. En dan sterft zich er man. Wanneer ze 43 is, dus dan is ze weer gelouterd. Dan kent ze weer weer goed. Hè. Maar dat gaat allemaal van een leien dakje. Toen werd ze er metgenomen. Hè. Dus dat is vlussig. Hoe lang is dat nou geleden dat de mensen is overleden dan? 29 jaar. En nooit meer een andere man in Oh nee, om de God in de nacht niet. Waarom niet? Ik weet wat ik ga gehad, maar ik weet niet wat ik kreeg. Dat klopt. Ja, dus. Maar aan de andere kant, als je het niet probeert, dan... Nee, laat maar. Nee? Er zijn tenminste fouten met gemaakt werden met proberen. Hè? Zo simpel is dat gewoon weg. Maar dan zeg je eigenlijk ook wel dat de man dit geheid, dat ook wel een hele fijne wordt. Sowieso. Ja? Ja.
Dus ik bedoel, wat dat betreft, we worden 23,5 jaar getrouwd. Maar ik had er geen problemen mee gehad, dus het had allemaal goed gegaan. Doe even een stapje terug, dan stot je iets meer uit de wind. Of Oh, heb je het dat niet is koud? Nee, dat is niet dat. Nee? Nee. En Dus- ziet je van Nieswieler? Nee, ik ben kom af van Hoensbroek. Van Gebroek? Ja, en mijn man was van kom af van Iepen. Dat is meer hier in de buurt dan. Ja, maar ik ben daar terechtgekomen met werken. In zo'n zwakzinnige inrichting. En zodoende had ik hem leren kennen. Ja, en aangezien daar de woningen weniger geworden wie hij, zijn van naar hij getrokken. En ben ik ook gebleven van 70 af. Van 70? Van 70 af, ja. Oké. En wie ziet je in de zorg dan terechtgekomen? Oh, dat was vroeger. moest ze direct een vak leren, hè? Waar ze hulp nodig had, daar kent ze broeken. Die gaan in het huishouden gewerkt, die gaan in de winkel gewerkt. En daar konden ze ook huishoudelijke hulp gebruiken. Net zo goed, die kinderen moesten verzorgd worden, er moest eten gemaakt worden. Dat moest gepoetst worden, dat ging allemaal. Nee, wat dat betreft, dat ging wel. Was het leuk werk? Ja. Voor een jammer op een gegeven moment wordt die stichting opgeheven. Ja, en dan moesten we weer kijken wat ze hier iets doen. Maar dat wordt niet erg. Ik heb er een weg gevonden en dat is de hoofdzaak. Dus de stichting wordt opgegeven en toen, wat ziet je toen gaan doen? Gewoon in het huishouden. Huishouden en hotel. Ik heb 33 jaar in Iepen in een hotel gewerkt. Dus dat wordt dan de verdere oplossing. En dat kon ze combineren met het kink, naar school en bla bla bla. King ging in Iepen naar school? Nee, dat is hij in Nieswieler naar school gegaan. Maar dat was allemaal geen probleem. Er was geen, want het ging goed naar school komen. Dus wat dat betreft had dat wel goed gegaan. Maar dan neem ik aan dat dat vroeg beginnen was in het hotel. Duksumhof, zo vandaan. En mijn man die voert bij de boeren de melk weg. Dus die was ook al vroeg onderweg. En dan lierste dat gewoon weg. Wie stond er dan het eerste op? Ik neem aan de man, of niet? Dat loog eraan. Ja? Een keer heen en de andere keer weg. Kijk ik gewoon niet om van de voer op stoel omdat hij de melk moet varen. Ja. Dus, en dan verzorgt ze het kind en dan is dat school klaar en dan kent ze ook gewoon. Het vond ze in de weg wel. Ik zei nummer het woord sleutelkind. Een wat? Een? Sleutelkind. Noem de sleutel met naar school. Dus. Dus eigenlijk heb je aan oog dochter een beetje hetzelfde meegegeven van oog eigen jeugd. Ja. Heel snel verantwoording geven en zelfstandigheid. Dat houdt ook heel vlotte zelfstandigheid. En dat is naar de hand ook getrouwd met dingen. En ze zelfstandig rieschool opgebouwd. En dat kreeg ze dan daardoor. Hè. Dan leren ze ook het zelfstandig zien. Maar dat deed toch niet, ging het ten koer. Dat doet niemand kwaad. Niet dan? Nee, maar je hebt het alles behalve makkelijk gehad. Maar worden alle kinderen in het gezin zo sterk als jij? Jawel, toch wel. Toch wel. En Ja? toch vuilen wel wat bereikt. Jawel. Dus ik bedoel, we komen nu een arbeidersgezin. En we moeten allemaal werken en moeten allemaal zorgen dat we de kost verdienen kunnen. En dat wordt inderdaad niet onmakkelijk. Maar Gidderingen had zijn weg gevonden. Gidderingen. Dus gelukkig. En er ingen in dat vak en de anderen in dat vak. Van wie heb je het meeste qua karakter? Van papa of van mam? Van mam, doorzettingsvermogen. Gewoon verder. De mam had ook immer eigen frituures gehad. Had immer gewerkt voor de kinderen en het huishouden. En daar leert ze dat van. Want kijk wie er papa van de vader afkomt, is hij de koel ingegangen. Dat wordt heel normaal. Maar wat dat betreft, dat ging maar. Maar papa en mam hadden een eigen schip. Mam hou frituren zomaar. Maar toen ze nog op de binnenvaart zaten, hadden ze een eigen schip. Nee, die werkte voor een rederij. Maar wel samen, op de Wel samen, ja. Inge zorgde voor natuurlijk, de manslu dat ook manslu werk, maar dat was ook veel vrouwluwerk. En dat ging. Dus, En hoe druk zoog je papa en mam dan, als kinder? weinig. Maar dat is niet erg. Wie ze doen, eenmaal vergoed naar het huishouden in Kampen. Zeg maar, na 1957. Ja, dat is over zomer al dag. Maar dat had ze in het niet nodig gehad. Kijk, dat kent ze niet. Van het ene moment op het andere naar heen komen. Dat ging niet. Maar je hebt dat nooit... want die kwamen dus in 57 kwamen ze
In het huishouden. In het huishouden. Toen zijn ze met de frituur begonnen. Althans, Nee, hè? de mam naar de hand, nog vele jaren. Wie de kinderen groot worden. Kijk, die had er nog 3 kinderen krijgen. En wie die gaat groter worden, ja, kijk, dan koot ze dat ook. Hè. Je moest inkopen doen, je moest verwerken en alles. En haar pap was inmiddels invalide, die was halfblind. En die was dan heen bij de kinderen en de mam koot het werk doen. En dat ging allemaal. Wie oud wordt jij toen papa en mam thuis gingen wonen? 11. 11. Ja. Heb je dat nooit als vervelend ervaren? Dat papa en mam wel in eerste instantie 5 kinderen hadden op de wereld gezet, maar Nee. dat ze er eigenlijk heel weinig waren, voor Nee. oog. Toen in de tijd beseften ze dat niet. Dat was normaal. Dat was een verloop. Op oudere leeftijd, daar gaan ze anders terug denken. Maar ja, dan mocht ze nog niet, moest ze maar vooruit kijken, moest niet achteruit kijken. Zo simpel is dat. Ik vind ook niet alleen een sterke vrouw, ik vind ook een wijze vrouw. Dat zou hier. Gidderingen had zijn eigen capaciteiten, zal ik maar zeggen. Dus, Kun je het goed met de hand? ja. Ja? Ja, het enige nadeel is, ik mocht nog een paar dagen niet varen met de auto. Dus was een beetje gehandicapt en moest heen blijven. Hè. En dat is mijn grootste struikelblok. Maar voor de rest. Je ziet niet zo'n toezitter. Nee, Nee? dat doe je niet. Waar gaat je dan het liefst naartoe? Gewoon winkelen en ergens naartoe. Ik wil alles zelf doen. En nu moest het wissen van anderen afhankelijk. En dat wil ik niet. Maar het is allemaal geen probleem. En de dochter, waar woont die nou? Obicht. Oh, dat is ook niet even huil. Nee, dat is niet naast de deur. Maar dat is geen probleem met vervoergas. Ja. Ik bedoel, dat is dan allemaal geen thema meer. Maar komt ze ook dukker naar mam toe? Ja. Ja? Zo gauw een tijd is. Hè. En ik bedoel, zo nu ook met naar het ziekenhuis. Daar gaat het mee en alles. Wat dat betreft, jawel, geen probleem. Gelukkig.